Sloten is een van de mooiste stadjes van Friesland. Ook een van de kleinste, want er wonen maar zo'n 400 mensen. Een opvallende inwoner is Peter Bonnet, 73 jaar oud en vroeger directeur van het nijverheidsonderwijs daar. Hij is niet alleen opvallend door zijn uiterlijk, maar hij heeft ook in het oog springende plannen. Hij wil namelijk in het voorjaar een museum in Sloten openen. Een museum gewijd aan de ontwikkeling van het statische beeld van toverlantaarns en kijkdozen tot en met de stomme periode van de film. Het museum komt in een oud pand aan de Lindengracht in Sloten. Het is op het ogenblik in staat van wording en gaat Laterna Magica, toverlantaarn heten. Deze oude lantaarn is het eerste voorwerp uit mijn verzameling. Ik kreeg hem toen was ik 6 jaar en mijn oom kocht deze lantaarn in dat tijd bij Meckelbach op de Nieuwendijk. Een zeer oude firma in 1880. Maar de lantaarn dateert uit mechaniek uit 1870. We hebben nog een oudere lantaarn van 1850 die niet door petroleum maar door patentolie werd verlicht. Deze die werd nog reeds door gewoon platbrander en dus een petroleumlampje werd die verlicht. Maar die andere waren voordien patentoliebranders. In dit lantaarntje staat momenteel een beweegbare plaat die men chromatroop noemt. En die is uitgevonden door Sir David Brewster uit Engeland. Dat bestaat uit 2 gelijke schijven die over elkaar heen draaien. Dus, waardoor er steeds een verandering van kleurpatroon plaats heeft. Een miniatuur van een bioscooptent, zoals die vroeger op de kermis stond, is een van de dingen die de bezoeker straks in het museum zal vinden. Natuurlijk zijn er dan veel oude toverlantaarns en projectoren te bezichtigen. Het museum is niet het enige project van het Genootschap van Lantaarnisten. Ze willen de periode van de toverlantaarn ook door het geven van voorstellingen naar buiten brengen. Reeds tijdens de Luikerwalen verlangde men dat het statische beeld veranderde in de bewegelijke pose. Ik heb hier een origineel plaatje van Luikerwaal uit het jaar 1824. Dat stelt voor een schoenmaker die het leer klopt. Vanzelfsprekend werd alles met de hand geschilderd in die tijd. Ook in het museum zullen op een wat statischer wijze hele lichtbeeldverhalen te bezichtigen zijn. Er komen tableaus met geheel met de hand beschilderde lichtbeeldplaatjes. Ondertussen is Peter Bonnet iedere dag bezig zijn museum in te richten, waarbij hij zich aanbevolen houdt voor bijzondere dingen die men op het gebied van toverlantaarns, kijkdozen en stomme film heeft. Enige blikken werpen in de vitrine, waar we u de oudste platen laten zien. Peter Bonnet laat ons een plank met handgeschilderde plaatjes zien van verschillende volkstypen uit 1680. Uit een tijd dat de toverlantaarn populair begon te worden.
gebroeders van Mussenbroek construeerden rond 1730 als eerste de beweegbare lantaarnplaten. Dit leerkloppende schoenmakertje werd geschilderd met speciale doorzichtige verf en de afbeelding bestendigd met guttegom. Sir David Brewster, uitvinder van de kaleidoscoop, bedacht de chromatropen of kleurenwisselaars. Het charmante effect ontstaat doordat de twee identiek beschilderde ronde glazen door een snaar in tegengestelde richting draaien. Later zou men daarvoor tandradaandrijving gebruiken. Hier zijn we bij een van de oorzaken die hebben geleid tot de verzameling van Peter Bonnet. Als kleine jongen mocht hij al meereizen langs de kermissen met zijn oom Frederik Plakerus. Dan komen we bij de stroboscoop, een uitvinding van professor Stamfer in Wenen. Deze oude filmprojector, uit de begintijd van de filmhistorie, werd gebouwd door Oscar Mester te Berlijn. Met een eerder door Mester gebouwde kinematograaf reisde Christian Slieker als eerste Nederlander al vanaf 1896 door ons land. En nadat Peter Bonnet verklaard slechts een kleine rondleiding door de omvangrijke wereld van de kinematografie en het lichtbeeld te hebben gemaakt, is me nog even een snelle rondblik gegund in deze met zoveel liefde bijeenverklaarde verzameling.